No, non se govono rico, mi pesa sarà per fare kukske come. Ja, de mij waren wel lekker, die waren met kip. Ja, wel, dat is dat. Tof zijn, dan moet ik met mijn broer gaan. Kom je, Mieke? Ja, flinke meid. Oh, flink. Oh, ze doet dat goed, jong. Nog een beetje koekjes hebben? Nog hoor, nog koekjes. Zeg gewoon veel honger, dat veel te mager. Ja, zo lekker. Flinke meid. Flinke meid.